prijs is koffie, thee en koffiemelk. De tweede is een wok. En de eerste prijs is 2 baddoeken. En we beginnen eerst met de derde prijs en dan doen we de 4 hoeken. Succes allemaal. Ja, dankjewel hoor. 58. 18. 55. 26. 61. 49. 13. 31. Zo, dan noem ik dat op. Nummer 52. 52. En dan ging ik verder. Totdat iemand Rob van bingo. Maar we hebben de baltjes. Nee, we hebben geen bal. We doen het modern, met de computer. Nee, dat is ouderwets, no? Baltjes. Vroeger hielden we dat wel, maar nu niet meer. Komt degene die er toen die kreeg les van jermtakken. Oh. En toen is dit te komen. Maar ja, het is nog wel makkelijk. Dus die hier RSI van de bingo. Ja. 72. Dat vind je mooi hoor. Om dit zo om te roepen met Ja, daar hebben ze me van vregen. En, een heel mooie stem. dat weet ik net. Maar ja, ik heb wel een de stem, dat is hè. Als ik voor de telefoon ben, dan zeggen ze altijd... Ja meneer. Ik zei, pardon, ik ben moeder hoor. Maar ik ga 42 uur handballen. En dan valt ze in een gat. Nou ja, en dan vregen ze die. En dan probeer het. Nou, en het is lukt. Ja. Dus, ja, verder heb ik geen moeite, maar ik doe het gewoon. Ja. Dat, nou, en het schijnt wel dat het goed gaat. Nou, mooi. Iedereen kent Kobe, dus Ja? ja, vroeger weer dat zei en dat is nou nog zo. Nou, dus dat is het. Dus je bent een fenomeen hier in de Ja, buurt. ik ben een fenomeen. De meesten kennen elkaar al, ja. Ja, ik zit al 20 jaar naast hetzelfde wiefje die hier altijd zit. Dus 20 jaar? 20 jaar, ja. Maar dat is dus ook wat lief en leed wat je dan onze tafel hebt. Ja, dat ja. komt ook ter sprake. Dat komt ik te sprake, ja. Ja hoor. Ja. En leuke dingen. Wegvallen. Ja, Ja. minder leuke dingen, maar ik wel leuke dingen. Dus. beweegt, Jelene de beweegt. Ja. Dan is die er niet meer en dan die dat en die heeft problemen met de kinderen. En ja, dat wordt ook allemaal afgewerkt hier. Ieder huisje heeft zijn kruisje. Ja. Ik zal een beetje aan de kant gaan, dan kun je haar even filmen. Ja, mij niet! Hallo! Wij zouden niet filmen. Nee. Ja, maar je bent zulke verschrikkelijk knap. Nou, ja, hoor, Nou, van, neem mijn bril even lenen. nou, zo mag ik het wel horen, ja. Dus zeg je dat je wel altijd? Ja, veel. Dit is een hele rumoerige tafel. Echt waar. Wij worden ook heel vaak als kinderen tot de orde roepen. Wil je hem wel een streng tas prutsen? Dat je hem een beetje stil Ja, houdt? dan moeten wij ons stilhouden. Maar wij vinden, je bent hier ook een beetje voor de gezelligheid, toch? En Alleen werk is ook niks weer, toch? Nee, we moeten het lol hebben. Ja, daarom. Ja, maar je bent hier vrijwilligers, hè? Ja, Dit hele allemaal stukje, goed, dat ja, is dus ja. echt van 25, 35 jaar of zo. Terug. Ja, zo lang zijn we hier al, ja. Zo lang al? Ja. Ik ben hier in 87 begonnen. Nou ja, jullie nog Ik maar. ga hier zijn langer. Ik ben 37, dat Ja. is zeker hier. 37 jaar. Ja. Ja, dat zeker 25, 35 jaar, dat klopt wel. Ja. Net al jong. Maar we doen het nog steeds met heel veel plezier. Ja, de bingo. Ja, dat is Ja, de rest niet. 37. Ja, dat was bingo. Ja, ik ben 63. 35. Ja, zie je dat? Eenmaal, tweemaal. Nou, dan kan je zien hoe het gaat. Oh, dat is beter. 9. Kan ook hoger, hè? Ja, 10. Maar jij hebt, en nu mag een troostprijs. Potje met appeltjes. Ben je er blij mooi? Ja. Gaat op de lol, hè?
2 goede bingo's. Goeie. Goeie. Waar ben je van? Je hoek afsteken. Mooi dat bol. Daarna. Nou, Bici. Bietsie. Bici. En wat vind je dan nou leuk om vuurwerk? Vuurwerk? Ja. Daarna. Het ontploft. Als de politie dit nou shot. Nou, die steken nog een paar af. Ik hoor aan, ik ben er binnen. Ja, oké. Nou, Bici, hè? Ja. Wat ik even op nou. Ja. En voor hoeveel heb je hem gekocht? 12 sloffen gewoon. Hoeveel heeft dan? 200 in één slof. 400 astronauten. 400 knallen. Ja. Dan is het nog steeds leuk? Ja. En had er nou een krek uit de schutting bij stapt? Dan weet ik nou wat er dan gebeurt. Dat zien we dan.